Ik sta in Starum voor dag 2 van de IFKS en het wordt weer een dag vol verrassingen nevens mij. Want wie er sneun te volle wien, is er nou eigenlijk vierste min wien. Dus de C-klasse is net starten, de B die zit op dit stuit nog in de uitstel. Ja, en wat betekent dat aan ze van de Lietza en de Grutta? Dus we zullen zien wat deze dag brengt. Nou, de collega's die zitten op dit stuit nog gewoon een bakje koffie hier achter mij. Wie beginnen onze dag altijd met de opnames van het Leugenbankje? Nou, hoe dat verint, liet ik je een orendij deze week wil zien. Laten we nou eerst even zien naar hoe sneun onze dag gaan. Ja, wat moeten we ervan zeggen? Kort maar krachtig. Dit is de status. Meerwaar, Huddewien, geen Sielerij Joert. Maar wel een capuchon. Wel een capuchon. Dus wij horen het droeg. Afke, we best nog om. Ik ben even aan het tarien van de uitsturing van jou. Want ja, er moet wel televisie komen. We weten nog net dat er zield wordt, maar ik ben even bezig met de vragen en wat we ook weten. Vrouwtje Oorzinga hebben jullie in de uitsturing en Arnold Venema. Dus dat is wel leuk. Ja, een naaienskipper en een diehard. Ja, en beide rete fanatiek. En ja, vrouwtje Maya misschien wel, vrouwtje Oorzinga Maya misschien wel kampioenskandidaat. Ja, nou ja, dat wordt al een paar hier zijn, dus het wordt hier dat ze het weer maken. Dus vrouwtje als Miest. De eerste vrouwelijke skipper. Ja, maar stel nou geen Sielerij, hoe komt het dan? Maakt dat voor nog wat uit? Nou ja, daar wordt het wel meteen wat minder interessant van natuurlijk. Dus dan, ja, dan moeten we praten hoe het dan is om stil te lezen van de kant. En dat, ja, we hebben wat spektakel. Ja, absoluut. Maar ja, we weten het nog net. Nee, wacht je. Geldt ook voor de commentatoren van de livestream. Ilke en Koos. Heren, het is wacht je hè? Ja. We hebben best wel zenuwachtig. Je moet zo graag los. Ach joh. Koos wordt stiller en stiller. Dus look bleek voor. Oké. Koos, kist dat wachtje nog hoor? Ik hoop het. Nee hè? Nee. Maar daar ga ik even over nadenken. Nou ja, zit neer het oor zo op. Dan de regels maar uit de hollen leren. Ja. Dus wat dan wat. Dat is echt wel wat. Dat de Ilke Dijkstra de regels Dat die moet nou horen. nog Ja. stoppen als skipper en nou de regels uit de hollen. Je hebt het interview gehad. Get het trof, get net trof. Get net erop. Wil je dan net? Ik ben bang voor net. Dat zei de Piet Paulusma in die. Ja, had ik nog Shit. binnen John naar de Lietse A. Er kan best wel eens een briesje komen, maar ik denk dat het dan toch wel meer op einde met je wordt. We komen in de oerhoer. Ja, misschien heb ik wel jongs jongen. Misschien maar wat ik wil juist oudbaasje dat er wien is, een mooie wien is en dan maar letter. Leuk. Ja, zo ik nog De wel kennen. IFKS by night. Ja, dat is natuurlijk ook wel even de romantische toer. Het wordt de 4e keer. De spanning wordt nog opgebouwd. Het puntje weer omhoog. Zeker gaat de grijn weer omhoog, dat ligt goed. Gaat het laatste beetje lekker naar uitspuit. De haken in de groene punten omhoog, komt achteruit. En gas! En dan willen we de PK's willen we optellen. Ja. Zonder hier komt er nog heen bij. Hier doet een beetje vroeg. En dan gaat er oh. Dus nog even een stukje achteruit bouwen. Nou, rustig. Jullie weten wel dat je in de startlijn ligt, hè? Ja? Dus dat jullie straks even hier... Als we een kat hebben. Maar het beest dat hier 2 verschillende ogen. Ja. Als je daarin heb ik dan nooit zien. Ja, ik zeg nou ja, ik zit tegen een meter en de rest erop.